hartstikke welkom bij de allereerste editie van het Budapest Voorburgse Judo Beker Toernooi. Goedemorgen jongens en meisjes, goedenochtend dames en heren, ouders, grootouders. Voor de opening van dit prachtige judo evenement. Bijna 500 jongens en meisjes zullen vandaag met elkaar strijden om de beker. Ondersteund door een hele hoop enthousiaste supporters. En natuurlijk onder zeer deskundige leiding vandaag van al dit hele leger van scheidsrechters. U heeft terecht al geapplaudisseerd voor al die vrijwilligers die dit enorme evenement hebben mogelijk gemaakt. En ik hoop ook dat u vandaag ontzettend veel kunt genieten. Niet iedereen kan natuurlijk winnen vandaag. Vandaag is ook een beetje bijzonder, omdat vanmorgen wij iemand in ons midden hebben die de afgelopen week wel op een hele bijzondere manier in het nieuws is gekomen. Ik wil haar heel graag naar voren halen, want zij is, nou, bijna anderhalve week geleden is zij wereldkampioen geworden voor de jongeren onder 21 jaar. Mag ik u hartelijk applaus? U hartelijk applaus voor onze eigen Voorburgse wereldkampioene, Do Velema. Dat we iets aan je moeten geven, zodat je in ieder geval een beetje steun in de rug krijgt voor al die kosten, voor al die inspanningen die je nog moet doen om door te dringen tot nog grotere toernooien. En we hopen natuurlijk allemaal dat jij over 3 jaar bij de Olympische Spelen in Rio de Janeiro namens ons land daar aanwezig bent. En ik hoop dat het je lukt en we zullen allemaal voor je duimen. Nou, het is vaak slecht weer, in Rio de Janeiro niet. Een mooie paraplu van de gemeente. We doen daar nog een hele mooie houten pen bij. En omdat je nog heel veel kosten zult maken de komende tijd, denken we van, je zult vast met een waardebon, met een mooie waardescheck, nog heel veel goede dingen kunnen doen. Ik wens je heel veel succes en heel veel dank dat je onze gemeente vertegenwoordigt en dat je vandaag hier die clinic geeft voor al die jonge meisjes van morgen die hopen ooit nog eens net zo ver te kunnen komen als jij. Hartstikke gefeliciteerd en ik hoop dat het je lukt om nog veel verder te komen. Oké, als jullie leuk zijn, dan moet je hier.